En lie down. Schaapsherder Huug Hagoort maakt het niet uit of hij nou voor een paar mensen over zijn kudde vertelt of voor een grote groep. Hij blijft enthousiast, want er valt van alles over het schaap te vertellen. Bijvoorbeeld hoe je een ziek schaap herkent en hoeveel de wol oplevert. Maar de kneepjes van het vak zitten hem vooral in het bijeenhouden van de kudde. En dat kan alleen met goed getrainde honden. Demonstraties geven is heel leuk. Vooral de kinderen erbij. De kinderen staan een heel eind bij de natuur vandaan. En de kinderen dan met in aanraking brengen met de natuur. Dat is op zich een van de basispunten van de schaapskooi Otterland. De kinderen, opa's en oma's en ouders vinden het allemaal erg leerzaam. Zeker als er na het praatje van de herder ook nog wat oude ambachten getoond worden. Want van wol kun je van alles maken. Zoals deze kussentjes, een kleed of deze hippe vilte tasjes. Ze vinden het ook heel leuk om met wol bezig te zijn. Met water en zeep. Dat is gewoon heel interessant. En je ziet vooral ook met hele drukke kinderen dat ze er gewoon heel stil van worden. Nou, ik vond het wel leuk om te zien allemaal plekjes van het schaap. En waar je kon zien dat hij koorts had. Of dat hij hoe oud hij was. En dat hij geen voortanden had. En zo. Vond je van die meneer? Wel aardig. Alleen hij praat een beetje snel door. Morgenochtend, voor zonsopgang, vertrekt de kudde van Huug Hagoort naar Gorinchem. Want zijn schapen worden overal ingezet om te grazen. Volgende week vrijdag is hij weer terug. Dan is er weer een schaapdoedag in Otterland.